Kessel stond donderdag in het teken van de strijd tegen de ziekte ALS. De Kesselse Angel Pieters is getroffen door deze spierziekte en daarom organiseerde haar vrienden de benefietavond Kessel op zijn best tegen ALS. Een vriendin van ons is getroffen door de verschrikkelijke ziekte ALS en ja, wij als vriendengroep hebben ons besloten om op een of andere manier voor haar daar te zijn en vandaar deze avond. De wereld van Pieters stond op 24 september vorig jaar stil toen zij de diagnose ALS kreeg. Een klap voor haar gezin en omgeving. Ja, je wordt geconfronteerd met de ziekte. Eerst is het ver van mijn bedshow en dan staat het in één keer op een stoep. En, goed, Angel, een hele goede vriendin van ons, wordt hierdoor getroffen en dan sta je eigenlijk machteloos te kijken. Eerst denk je van wat gebeurt ons allemaal, je denkt over na. En dan ga je toch kijken van wat kun je betekenen voor haar en op wat voor manier. En zo heb ik aan mijn vrienden voorgesteld om een benefietconcert te organiseren. En zo gezegd, zo gedaan. 31 december heb ik hun dat gevraagd en met de hele vriendengroep De Vleugels gaan we dat oppakken. Daar waren ze het allemaal mee eens en in 2 maanden tijd staan we hier in Kessel met een totaal uitverkochte poort. Dus het gemeenschapshuis. En in de poort waren optredens van onder andere Slotingsteed en ook was er een verrassingsoptreden van de Kesselse Merel Koopman alias Blackbird. Still things. De dokters van Angel vertelden tijdens de benefietavond over wat de ziekte van haar moeder met hun gedaan heeft. Hoe is het met jullie, met het gezin, deze afgelopen tijd? Hoe heb je die beleefd? Chaotisch. Heel veel indrukken, heel veel verschillende dingen die op je afkomen, nieuwe situaties waar je in terechtkomt. Maar ook heel mooi en heel hecht wel, met z'n allen samen en de mensen om ons heen. Je gaat veel meer waarde hechten aan alle kleine dingetjes en alle momenten die je samen hebt. En dat is ook iets wat ik eigenlijk wel aan de mensen wil aangeven. Zo van, ben hier bewust van en pak je momenten en je tijd met de mensen om je heen die je lief hebt. Nu we moeten wel en we willen niet meer alleen maar bezig zijn dat mam ziek is, maar ook om de leuke dingen. En kleine dingen maken bijzonder en niet alles kan ook meer. Dus, Geld gaat allemaal naar de stichting ALS. En wij hebben zelf een samenwerkingsverband aangegaan met ALS op de weg. En we hebben zelf van de donaties die we al binnen hebben gehaald, hebben we al een eigen auto gekocht. En die auto hebben we gesteld bij Angel dat ze zelf ietsjes meer mobiel is. Ze kan er niet in rijden, maar haar elektrische rolstoel kan daarin. En wij doen dat samen met Stichting ALS op de weg. Dus dat het geld ook transparant blijft en dat het ook echt voor ALS-patiënten is. Ja, nou, ik ben verantwoordelijk met name voor patiëntencontact en voor de evenementen binnen de stichting. En toen ik bij Angel op bezoek kwam, vertelde ze over dit evenement en vroegen ze of ik hier vanavond erbij aanwezig wilde zijn om op het podium wat over ALS te vertellen. En het werd er ook verteld over de Amsterdam City Swim. Dus ik heb ook een bestuurslid van de Amsterdam City Swim ook gevraagd. Die komt straks ook. Die kan daar dan wat over vertellen. Maar ja, ik vind het gewoon geweldig dat er dit soort initiatieven zijn. Want wij hebben als stichting 2 dingen nodig. En dat is aandacht en geld. En ja, dit evenement is allebei. Omdat Angel graag ergens naar uitkijkt, werd besloten om mee te doen met de Amsterdam City Swim. Ja, 6 september en dat doen we met 49 mensen uit Kessel aan mee. Dus. En vanavond wordt er dus ook geld voor opgehaald? Ja, dat is al de hele tijd, eigenlijk al een paar maanden zijn we al bezig om geld in te zamelen. En we zijn al heel goed op weg, zullen we maar zeggen. ALS is een ziekte waar steeds meer spieren onvoldoende of niet meer functioneren. Iemand met de ziekte gaat steeds verder achteruit.
Omdat de ziekte zo snel progressief is en er geen medicijnen voor zijn, overlijden mensen vrij snel. Maar eigenlijk wordt de ziekte net zo vaak gesteld als de diagnose Parkinson en MS. Maar omdat daar medicijnen voor zijn, heb je daar gewoon veel meer mensen die de ziekte hebben. Nou, dus dat ga ik vertellen. En ik ga ook vertellen over dat er de laatste tijd best wel wat ontwikkelingen zijn op het gebied van het vinden van een oorzaak. En dat geeft in ieder geval de patiënten weer wat hoop. Hè, wanneer het komt weten we niet, maar er is in ieder geval voor een kleine groep patiënten, en met name die de erfelijke vorm van ALS hebben, weer een klein beetje hoop. Hoe beleef je moeder deze avond? Ja, heel bijzonder. Dus, was er echt naar uit aan het kijken en gewoon een hele mooie avond voor haar en dat gaan we allemaal waarmaken. Het maakt ons als vriendengroep, wij zijn met een groep van 35 man, 18 vrouwen en 17 mannen. Wij zijn van jongs af aan bij elkaar en dit is voor ons onze houvast en dit doen we eigenlijk voor Angel, maar natuurlijk ook voor alle ALS-patiënten. Dat het alleen maar achteruit zal blijven gaan, dat is iets wat gewoon zo is en wat we ook weten. Maar ondanks dat willen we gewoon het beste eruit halen wat we nu nog kunnen doen. Is dit Kessel op zijn best? Ja, zeker. Ja, zeker weten.